Op sneu 14 november kunnen recreanten voor het eerst reetrieden op het ijs van het vernijde Tialf-stadion op het Jereveen. Onder het virus wordt er nog volop werk op de nijste ijsbaan van het land. Maar ook gewoon de nieuwe entree en de klaarkamers. De dag ervoor wordt de eerste fase van de ver- en nijbouw van de Frieske ijstempel officieel opleveren. Het nieuwe poppodium van Ljouwert, Neushoorn, is nog net klaar, maar lijkt goed wordt er morgen het eerste concert houden. Het complex van het Rutterskwartier hier al opleveren wijzen matten, maar dat is net op tijd slagen. De Gutterseel en de Huskes en de entree binnen wel klaar en daarom kan het Ierbringsconcert van Fink Montjoen in Neushoorn wel teruggaan. We willen wat doen is een groot succes in Ljouwert. Er binnen al zo'n 300 mailtjes binnenkwamen van mensen die de activiteiten organiseren willen voor de vluchtelingen in het WTC. Net sindsdien het Guttertal opjefters, toch de organisatie nog hield een oproep om mensen die begelijks verkeersles of taalles aankennen. We willen wat doen.nl is een organisatie oprichter terug verschillende vrijwilligersorganisaties, de gemeente Ljouwert en de Hege Squallen. Joen en vannacht opklaringskans op dichte mist en het wordt 7 graden. Morgen is nog mist, dan zinnen, maar middags weer ruimwetter. Temperatuur 13 graden. De zuidwestenwind die helpt onkrachtig.